Curaçaohuis, zo heet het toch? Bommeling naar Casa de Curaçao. En we mogen onze gevolmachtigde minister heel erg bedanken, maar we doen het door u te bedanken, meneer Pim senior, onze waarnemend gevolmachtigde minister, of plaatsvervangend gevolmachtigde minister. Welkom. We begrijpen dat u in het land bent en we zijn erg blij dat u aanwezig bent. We voelen ons zeer vereerd. Ik weet niet of iedereen onze, dat is zeker waarnemend moet zeggen, plaatsvervangend. Kent iedereen meneer senior? Mag ik meneer senior even vragen, mogen ze uw gezicht even zien? Voor degene die mij niet kent, ik ben Humphrey senior. Ze noemen mij doorgaans Pim in Nederland. Curaçao noemen ze me Augusten Humphrey en Pim. Maar in Nederland ben ik meer bekend als Pim dan anders. Ja, ik wens u graag de discussie. Een paar interessante stellingen. Nou, we zijn zeer verheugd. Ik mag u ook welkom heten. Jullie allemaal, maar vanavond zijn er een aantal politici in het land. Jullie hebben allemaal kunnen zien op de lijsten dat er niet veel Antillianen, Arubanen, of zoals het nu heet, Caribische Nederlanders op de lijsten zijn. En we vonden het erg prettig, we hebben gezocht in het land en zoals jullie kunnen zien, we hebben iemand uit Friesland, uit Flevoland, Zuid-Holland is goed vertegenwoordigd. En een aantal kandidaten, met 7 kandidaten, 7 Caribische Nederlanders. En helaas hebben we niet allemaal kunnen strikken, omdat één in Sint Maarten zit, de heer Gums en de heer Stanley Goulou, die uit Noord-Holland. Die komt vanavond niet vanwege campagne. En ook de heer Edward Westerveld uit Noord-Holland komt vanavond niet vanwege campagne. Maar we hebben 4 kandidaten hier vandaag. En we hebben de kandidaten uitgenodigd om met u van gedachten te wisselen. U moet niet verwachten dat ik vanavond gevat ben, of slim ben, of het een en ander, maar het is uw avond. Dus we hebben een discussie hier met de kandidaten. We leggen de stellingen voor. We gaan met elkaar in discussie en met de zaak. Ja? Een van de redenen waarom we dit hebben georganiseerd, is dat we onze kandidaten een platform willen bieden, waardoor de gemeenschap kennis kan maken met onze kandidaten. Dames en heren, als u kijkt, is dit natuurlijk niet de gemeenschap. Hè? Want we zijn met, als ik me niet vergis, 135.000 in Nederland. Maar wat we doen, is dat we het hier doen, zoals u ziet, we hebben ook camera's erbij. En zodra we het hier gehad hebben, gaat dit gelijk, waar gaat het op? YouTube. En het gaat op NOS TV. En op NOS TV. En dan wordt het gelijk het land ingestuurd, zodat het bij de achterban terechtkomt. Want wat we willen, is dat de mensen hun kandidaten horen. En we willen dat de mensen gaan stemmen. Want een van de zaken die we weten, helaas, en dat wordt nog steeds weer opnieuw geweten, dat de participatiegraad van onze Caribische Nederlanders als het gaat om het stemmen niet hoog is. En een van onze taken is om de mensen er zover te krijgen dat ze wel gaan stemmen. En dat ze dat recht dat ze hebben in dit land, dat ze daar gebruik van maken. Heel belangrijk voor jullie allemaal, die hier zitten, is dat we de staatkundige verandering hebben gehad. Ja? En dat we nu gaan kiezen voor de Provinciale Staten. Maar voor velen van u die het niet weten, gaan we nog een ander onderwerp behandelen. En dat is dat er ook op 2 maart gestemd wordt op de eilanden. Op de Westeilanden. Eilandsraadsverkiezingen vinden plaats. En daar gaat een van onze mensen, Martijn Linnaerts, gaat zijn licht daarop werpen. En met name de discussie, misschien hebben jullie dat gehoord, dat er sprake is van of het wel rechtmatig zou zijn, deze verkiezingen. Want ze zouden uiteindelijk, Martijn, leg eens eventjes uit hoe dat precies zit, dat laatste zinnetje. Dus uiteindelijk, waarom zou het niet rechtmatig zijn? Het is een strijd met de grondwet. Het is een strijd met de grondwet. Martijn zal zo meteen daar zijn licht op laten schijnen. Ik mag aan u voorstellen. Laten we beginnen met de dame, ja, in het geheel. Wat zeg je? Mag ik u voorstellen, mevrouw Cynthia Ortega-Martijn. En ik ga zo meteen zelf vertellen, ik vraag u zo meteen aan u, om in ieder geval aan het begin uw kleine inleiding te houden, een kleine verkiezingspraatje misschien, of inleiding, of wie u bent. Mag ik u vragen, mevrouw Cynthia Ortega-Martijn, om de tafel te gaan?
Een van de zaken die ik erg belangrijk vind in onze gemeenschap is dat we eerbied hebben voor onze oudere mensen in de gemeenschap. Dat we eerbied hebben voor onze helden. En de volgende die ik aan jullie ga voorstellen, die stel ik voor omdat we ook respect geven aan de ouderen in ons. En als ik naar de kandidaten kijk, dan vind ik het heel tof dat de heer Rasmijn zich heeft opgegeven om in deze fase van zijn leven nog steeds te gaan strijden voor ons allemaal. De heer Jacques Rasmijn. Dan hebben we uit Friesland helemaal meneer Kampenveen. Ja? En ik wil absoluut jou helemaal niet tekort doen, meneer De Graaf. Je bent de jongste, maar niet de minste, Alex de Graaf. Oké, u hebt begrepen, tot u er bent. U hebt begrepen dat er geen microfoon. En dat betekent dat ik van u allen enige discipline vraag. Dat wil zeggen, als de een aan het woord is, laat u zo rustig uitspreken, praat niet door elkaar. Want we weten dat het dan chaos wordt. En dat willen we niet. We willen werkelijk tot een discussie komen met elkaar en met de kandidaten. Mag ik u vragen, mevrouw Cynthia Ortega, als u zichzelf wilt voorstellen op de wijze waarop u dat wilt? Cynthia Ortega Martijn, sinds november 2006 Tweede Kamerlid voor de fractie ChristenUnie. Ik sta op dit moment kandidaat op de lijst Provinciale Staten Zuid-Holland op nummer 16 en ik ben eigenlijk lijstduwer. Juist. Ja. Lijstduwer. Ja. Goed. Meneer Jacques Rasmijn. Ik ben Jacques Rasmijn. Jacques is mijn roepnaam. Op de verkiezingslijst sta ik als Isa Rasmijn. Dat is mijn geboortenaam. Ik wil wel één ding duidelijk maken, want ik heb op verschillende websites en ook op verschillende e-mails die ik ontvang, wordt steeds approximater gezegd dat ik op nummer 13 sta. Ik sta op nummer 17. Van lijst 13. De laatste lijst. Je kan niet verder gaan. Je bent aan het einde op nummer 17. Daar sta ik op. Dus even ter correctie. Ik ben 70 jaar. En waarom heb ik besloten om toch een kandidaat te stellen? Op een gegeven moment, niet een tijdje terug, zei ik, dat basta. Nu is het genoeg. Niet alleen voor onze ouderen, maar ook voor onze jongeren. Want veel van onze jongeren die werken en op het moment dat ze van de jeugdloon overgaan naar volwassenloon, staan ze op straat. Dan deugen ze die plotseling niet voor hun werk. Ik zeg ja, dat kan niet in dit land. Daarom zeg ik, dat basta, iemand moet opkomen. En ik probeer dat te doen. Dank u wel. Meneer Kampenveen? Ik ben Leo Kampenveen. Ik ben geboren op Aruba en ik woon 32 jaar in Friesland. En ik heb GroenLinks opgericht samen met mijn partij, collega's en zo. En ik sta op nummer 29 op de lijst. Er zijn 50 mensen kandidaten op de lijst. Of wat dingen in het land niet goed gingen. En ik vind als je op een gegeven moment iets wil doen, dan moet je zelf ook durven daarvoor in te gaan zetten. En de arena die daarvoor dient is de politiek. Dus vandaar dat ik gekozen heb om de politiek in te gaan. En ja, mijn liberale grondbeginselen die ik al eigenlijk van jongs af aan had, die heb ik daarin meegewogen. En zodoende kom ik bij de VVD. Nou, ik vind het ontzettend tof, Alex, dat je dat doet. Jullie allemaal overigens. Maar, want we hebben maar 7 Antilliaanse, Arubaanse of Caribische Nederlanders op de lijsten. En een van de redenen waarom we dit ook doen, is dat we hopen dat bij de volgende verkiezingen, dat uit onze gemeenschap meer mensen opstaan om die politieke taak op te moeten nemen. En Alex zegt 2 jaar geleden, dacht ik van, ik kan wel roepen,
Maar laat mij dan zelf gaan meedoen. En nu zit je hier, na 2 jaar zit je al op de lijst. De partij ziet wat in je, dus laten we kijken wat er gaat gebeuren. Ja? Oké. Ik heb begrepen dat dit ook op Facebook komt, dus ook voor onze jongeren van belang, hè Martijn? Een van de zaken, ik noem Martijn aan, een van de zaken die we weten, althans van ook kan, is dat we heel graag willen dat onze jongeren politiek participeren. En we proberen ook op allerlei, met de nieuwe media, proberen zover te krijgen om dat te doen. Goed. Zullen we beginnen met de stellingen? Goed. U heeft zich kunnen voorbereiden een klein beetje. en ik werd mij gevraagd van, we zijn blij dat er ook punten van de provinciale staten hierop staan. Inderdaad, moeten we ook. Want we weten allemaal dat we kiezen voor de provinciale staten, maar we vinden het allemaal erg spannend om de provinciale staten te betekenen dat de Eerste Kamer gekozen wordt. Iedereen weet op dit moment waar de discussie over gaat. Maar we starten met een van de punten die zeer zeker gaan over de provinciale staten. En u heeft het voor u, u kunt het zien. Het ruimtelijke ontwikkelingsbeleid van de provincie geeft mensen geen ruimte en maakt Nederland er niet mooier op. De provincie kan wat leren van de eilandelijke Caribisch-Nederlandse vrijheid en blijheid. Wie wil op deze stelling ingaan? Ik zal dan het openbreken. Als ik hoor vrijheid, blijheid, denk ik, die man die moet wel wat pinnen hebben. Anders dan zal het niet zo vrolijk zijn. Want ook op Curaçao, ook op Aruba, of op de andere eilanden is de ruimte niet zo erg groot. En de bevolking, dat groeit snel aan. Van alle kanten trekken mensen daar naartoe, omdat men denkt daar een betere toekomst te hebben. Dus daar zal ook daar met de ruimte geworsteld moeten worden. Hier in Nederland, als men een eigen huis wil hebben, dan heeft men vele mogelijkheden om dat te doen. Maar ik denk dat daar, op de eilanden, het wat ingewikkelder wordt. Het is niet zo gemakkelijk om aan een hypotheek te komen. Het is ook niet gemakkelijk om, laten we zeggen, een kavel te kunnen krijgen. Er zijn wachttijden. Dus vrijheid, blijheid, ik vind het een beetje vrolijk. Maar het is niet de waarheid voor die landen. Oké. Iemand anders? Ja, ik ben niet eens met die stelling. Want sowieso hebben we in Nederland een ruimtelijke ordening die er juist voor zorgt dat er geen sprake is van verrommeling in Nederland. Het is juist zo dat we in Nederland in ieder geval meer open land nodig hebben, dus meer natuur, meer landschap, etc. Vanuit de ChristenUnie bevorderen we in ieder geval dat er meer verdichting zal plaatsvinden, vooral in de steden. Daarnaast kennen we in Nederland ook een soort welstandscommissie die ervoor zorgt draagt dat er inderdaad geen verrommeling ontstaat, dus dat het juist heel mooi blijft. Ik bedoel, als wij over Nederland vliegen, als we komen vanuit Curaçao, het eerste wat we zien dat het allemaal zo netjes in vierkantjes is opgedeeld. Of het mooi is, weet ik niet, maar het is in ieder geval wel netjes. Maar als wij bijvoorbeeld gaan kijken naar op de eilanden, ook de eilanden hebben een ruimtelijke ordening. En ook op de eilanden werken zij met bestemmingsplannen. Dus in die zin is het gewoon zo dat en ze moeten ook vergunningen hebben voor projectontwikkelingen, et cetera. Ik merk zelf nu, bijvoorbeeld nu we de BEST hebben we net de From BEST aangenomen. Waarbij inderdaad een en ander nu ook georganiseerd zal moeten worden. Maar wel afgestemd op de eilanden. Want ik wil het niet hebben, ik wil het niet zien, laat ik het zo maar zeggen. Dat we dezelfde
eisen gaan stellen, bijvoorbeeld aan de Westeilanden, Bonaire, Sint-Eustatius en Saba, die we bijvoorbeeld hier hebben, bijvoorbeeld de welstandscommissie. Want dat zou juist betekenen dat al die mooie fleurige huizen in allerlei kleuren, dat er niet meer zal zijn. Dus ik zou gewoon willen zeggen, inderdaad, wat we wel kunnen doen is kijken inderdaad op de Westeilanden van daar waar er sprake is van een stukje verrommeling, omdat er overal maar gebouwd wordt, kijken hoe we dat netjes bij elkaar kunnen houden, zodat inderdaad landschap en de mooie natuur, waar de eilanden juist heel goed, ja, dat is de schoonheid van de eilanden, laat ik het zo maar zeggen, dat in ieder geval behouden blijft. Een van u? Ja, ik ben het totaal niet eens met deze stelling. Waarom? Omdat ik, als ik bij ons naar de provincie ga kijken, Flevoland, dat er een goede verhouding is tussen ondernemen, wonen en natuur. Ik weet dat het niet in elke provincie altijd mogelijk is om dat dan op die manier te doen. Zeker niet in de Randstad, omdat je daar toch te maken hebt met veel woon- en werkgelegenheid. En er komen steeds meer mensen naar de Randstad toe, dat is de laatste jaren wel gebleken. En juist vanuit die dorpen komen mensen juist deze kant op. En daar kun je misschien wat meer gaan richten op natuur en dat soort zaken. Maar ik denk in de Randstad moet je sowieso gaan kijken naar wat er nodig is om de infrastructuur op een goede manier in te delen, dat er op een normale manier gewerkt kan worden. Bij ons is het een fileprobleem. Als je hier naartoe wil komen, dan ben je al 1,5 uur onderweg in de spits. En dat kan soms wel eens langer duren. En dat zijn dus niet zaken waar mensen echt vrolijk van worden. Als ik dan even ga vertalen naar de eilanden, en dan praat ik even vanuit mijn eigen perspectief. Ik moet eerlijk zeggen, ik ben de laatste keer op Curaçao 4 jaar geleden geweest, dus ik weet niet hoe de stand van zaken nu is, maar de vrijheid, blijheid met betrekking tot bijvoorbeeld afvalverwerking, dat mensen gewoon nog steeds afval zomaar langs de kant van de weg plaatsen. Bepaalde mooie natuurgebieden, zeker aan de westkant van het eiland, gewoon ziet dat daar gewoon afval in zee wordt gestort of dat er nog steeds afval in zee ronddwarrelt. Dan denk ik van ja, die vrijheid, blijheid, die zou je wat dat betreft toch wel moeten beperken, ook als je het milieu wil beschermen in die zaak. Nou, de ruimtelijke structuur van natuur, infrastructuur. Moet ik structuren aanbrengen, ja? Omdat Nederland zo klein is, met veel mensen dicht op elkaar. Moet er wel ordening zijn, omdat het anders wordt een rotzooi. De fabrieken, terreinen kunnen beter benuttigd worden door niet meer gebruik halen, neer te halen en daar nieuw bouwen op te zetten. Ons thema van GroenLinks is Friesland energie naturel. Geen kernenergie in Friesland en ook geen gebruik maken van autonoom stroom door Friese instellingen, bedrijven. Met biologische landbouw en geen nieuwe megastallen. Meer openbaar vervoer, geen nieuwe wegen, meer fietsen in de steden en op het platteland. Behoud goede scholen op de plattelanden. Iedereen die is veilig en welkom in Friesland. En ik heb nog niet begrepen hoe u naar de stelling kijkt. Want... Nou, ik kijk dus hoe ik naar de stelling kijk. Kijk, en op Antillen, op Aruba, Bonaire, Curaçao en Sint-Eustatius vind ik de Caribische vrij. Ja. Vrijheid, blijheid? Vrijheid, blijheid. Ja, we zijn altijd vrijheid en blijheid. We zijn gewoon altijd blij in ons eigen land. Dus u bent het eens, niet eens met die stelling? De stelling hier in Nederland. Oké. Ik vraag u graag iets af. Hè. Ik heb uw opmerkingen gehoord. En ik probeer nu te luisteren naar de mensen die straks op YouTube kijken. En u heeft verteld wat u wilde vertellen. En de zaal, dus er zijn er vragen over. Maar waarom is dat nou voor mij in dit land al belangrijk hier mee op te gaan stemmen? Ik bedoel, blijkbaar is het al mooi genoeg, het is mooi ingedeeld. Vertelt ons nu waarom er gestemd zou moeten worden dan. Want u heeft een idee over een punt wat de Provinciale Staten naar voren brengt.
Voor mij is het mij nou duidelijk. Waarom zou ik niet gaan stemmen? Wat maakt het mij nou uit? Ja, dan had je die stelling niet moeten nemen. Ja, ik bedoel, het is een stelling waar je inderdaad afvraagt van ja, hoe moet je er eigenlijk mee? Kijk, het punt waar het om gaat is de uitgangspunten waar je hierbij hanteert, ook als partijen. Ben je inderdaad een voorstander ervan om bijvoorbeeld meer te gaan bouwen in de steden, dus echt meer in de Randstad, om inderdaad alles meer bij elkaar te houden, zodat er inderdaad meer natuur en landschap overblijft? Of ben je als burger, ben je er een voorstander van, dat je zegt van nee, eigenlijk zou ik ook één huisje willen bouwen, gewoon in open land. Nou, als je dat wil doen, dan zou dat bijvoorbeeld betekenen wat de ChristenUnie betreft, dan zou je dat wel kunnen doen, maar dan zou je dan een heffing moeten betalen, omdat je gewoon in open land, wil je dan een huis gaan bouwen. Nou, op het moment dat je zegt, bijvoorbeeld ook als burger, moet je dus luisteren, ik wil geen wegen door landschap hebben, voor natuur. Ik wil natuur behouden. Dan moet je inderdaad niet kiezen voor een partij die zegt van we gaan overal wegen aanleggen, want het fileprobleem die moeten we op gaan leggen, dus we gaan alles verleggen van de Randstad wat meer inderdaad in dat soort gebieden. Nou, dan moet je dan voor die partij gaan stemmen. Dus het is een kwestie van, waar ga je voorkeur als burger naar uit? Heb je zoiets van meer bouwen in de Randstad? Of gaan we meer bouwen inderdaad in open land, et cetera? We hebben op dit moment een probleem in Nederland. We worden geconfronteerd met Krim. Wat gaan we doen? Blijven we toch in de Randstad bouwen? Of gaan we zeggen van, op welke manier kunnen wij bijvoorbeeld Zeeland of Limburg tegemoetkomen, waar er sprake is van Krim, waar er sprake is van bevolkingsdaling. Dus dat zijn in ieder geval dingen waar je de kiezers mee moet geven. Ga voor jezelf de balans opmaken. In wat voor Nederland wil je leven? En ga vervolgens kijken waar iedere partij voor staat, daar waar het betreft de ruimtelijke ordening. Even die andere? Weinig aan te vullen gezegd. Ja, weinig te vullen. Ja, ik denk dat je inderdaad gewoon een goede afweging moet gaan maken van wat je zelf wil eerst, voordat je moet gaan kiezen van waar wil ik op gaan stemmen. Want je moet natuurlijk goed naar het partijprogramma gaan kijken van de partij die het beste bij je past. En dat is natuurlijk persoonsafhankelijk en persoonsgebonden. En als je dat voor jezelf weet te vertellen, dan kun je op dat moment ook gewoon een keuze maken. Want in het partijprogramma staat overal wat omschreven over deze onderwerpen. Ja, en we kunnen het niet mooier maken dan het is. Infrastructuur is gewoon een heel belangrijk issue in dit land momenteel. En ik merk het zelf nu wel dat er een aantal verbeteringen zijn gedaan op een aantal snelwegen. En je ziet daadwerkelijk ook echt dat dat gewoon verbeteringen oplevert. En dat is dan ook voor het milieu ook weer verbeterd, want allemaal in de file staan, dat schiet ook gewoon niet op. Dus het is even afhankelijk van wat mensen persoonlijk willen om daarbij een keuze te moeten gaan maken. Maar wat wil VVD? Het fileprobleem oplossen of de natuur sparen? Want daar gaat het. Waar gaan jullie nou ja, ons streven is in eerste instantie wel natuurlijk dat fileprobleem oplossen. Want het is economisch ook gewoon niet meer haalbaar op deze manier. Gewoon voor de hele economie is het gewoon een heel lastige issue om continu maar steeds in die file te blijven staan. Dus het is een belangrijk issue. En daarna moet je gaan afvragen van goed, hoe kunnen we dat het beste in gaan kleden. En ik vind dat we in Nederland daar ver al voorop lopen vergeleken met andere landen. Ook als we zien hoe dat met steeds meer eisen aan auto's en dergelijke worden gesteld. Dus er moet wel een goede verhouding zijn. Het kan niet zo zijn dat we de natuur continu voorop zetten ten opzichte van de mensen. Want je moet als mens ook eerst kunnen leven om vervolgens in een mooi stukje natuurgebied te kunnen. Maar hoe ver willen jullie rekening houden met de bevolking zelf? Bijvoorbeeld als er inderdaad een snelweg moet komen dwars door allerlei landerijen. Mogen burgers wat jullie betreft bijvoorbeeld door middel van een soort referendum, mogen ze dan wel aangeven van wat ze willen en zullen jullie dan als VVD daar rekening mee gaan houden? Nou, dit soort landelijke issues, daar durf ik nu even geen uitspraak over te doen, waar ik wel mijn eigen mening over kan geven, is dat ik wel vind dat er de afgelopen 20 jaar te lang gediscussieerd is en te weinig gedaan. En ik vind dat daar wel van afgestapt moet worden. Er moet op een gegeven moment ook eens een keertje gewoon een beslissing genomen worden. En soms is dat voor sommige partijen dan niet verenigbaar. Maar goed, je kan niet 20 jaar lang door blijven discussiëren of je nou een snelweg wel of niet gaat aanleggen, want dat kost alleen maar nog meer gemeenschapsgeld. En uiteindelijk, we zien waar we nu terecht in zijn gekomen, doordat we juist zo lang hebben moeten discussiëren, omdat diverse partijen continu steeds daar
een manier vonden om de boel te traineren, krijg je op een gegeven moment alleen maar het probleem dat het groter wordt. De zaak. Ja. Het is een Dat is mij. verhaal. Ik moet denken aan een lied van André van Duin. Van we zullen doorgaan, tot het. Maar ik wil alleen zeggen, ruimteordening waar een mens moet wonen, waar hij moet leven, waar hij moet werken en waar hij moet recreëren. Er moet een zeker evenwicht tussen bestaan. We zitten wel hier met een aantal gebakken peren, namelijk dat in de loop van een zeer lange tijd, verschillende steden, verschillende provinciën, hebben bijvoorbeeld een anti-verkeersbeleid gevoerd. Zo min mogelijk, laat maar zeggen, in de auto, zo min mogelijk wegen. De bevolking moet wel door, maar dat heeft nooit geholpen. Aan de andere kant heb je ook, laat maar zeggen, milieugroeperingen die weer alles groen hebben. Maar ja, als je alles groen hebt, maar je hebt geen inkomen, nou, dan zit het ook niet lekker. Dus ruimteordening is een heel belangrijk onderwerp waar heel goed over nagedacht moet worden. En echt, we moeten kijken, hoe kan ik tussen al de eisen die er daarop afkomen, hoe kan ik een zo goed mogelijke balans vinden. En overigens, het is niet een ad hoc wat je kan doen. Je moet een beleid moet je uitstippelen die over heel vele jaren heen gaan voordat iets bereikt wordt. We hadden het, mevrouw Martijn had het zo net over welstandscommissies. Ik moet bijzeggen, ik denk dat sommige welstandscommissies echt een nieuwe bril moet aanschaffen, want wat zij mooi vinden, vinden de burgers bepaald niet mooi. Ik heb daar genoeg kritiek over gehoord. Ik wil verder niet aan toevoegen. Nou, ze gaan misschien ook op de schop, hè. Wat zegt u mevrouw op tegen? Ik zeg die welstandscommissie en ik heb op dit moment wat ideeën om toch te kijken of die opgeheven kunnen worden. Dus, Oké, dan komen ze aan u tegemoet. Nee, maar over de weg uitbreiden en zo, de Rijksweg uitbreiden. Ik ben het niet eens mee, want die milieu wordt vervuild, vind ik dan. Want meer auto op straat, meer en vervuiling. Ik heb pak ik liever de trein ergens gaan. Kost me goedkoper dan de vervuiling die we hebben. Oké. De zaak. Goedenavond, namens Mauro Rijnen. Ik vond het laatste opmerking als mij precies wat omging, want ik las de stelling als meer van, moeten we blij zijn met het feit dat in Nederland tot en met waar de boom staat wordt bepaald echt meedoet? Of kunnen we kijken naar zoals we het op de eilanden doen, waar mensen toch wel vrijer zijn? Ik denk dat het echt het geval is, dat mensen echt vrij zijn in eigen keuzes. Hoe je huis bouwt, welke kleur je geeft, daar zijn mensen echt vrij in dan op de eilanden. De stelling is van, moeten we blijven vasthouden aan het feit dat we tot alles met de puntjes moeten blijven bepalen, gezamenlijk? Of kunnen we gaan naar een systeem waarin we de burgers iets meer vrijheid geven? Dat is denk ik de stelling. En daar ben ik wel benieuwd naar. Want er zijn, ik woon zelf in de Bijlmer, dus dan heb je een stadsdeel die mag bepalen tot waar de stekels komen. Dat is een gemeente die mag bepalen waar de wegen komen. Dan komt de provincie die over de grote wegen gaat. En dan komt het in de Kamer. Er zijn zoveel wetten en wegen boven mij dat als burger heb ik bijna geen enkele keuze om huur te betalen of belasting te betalen. Dat is toch de vraag? Hoe moeten we vasthouden aan het beleid, de gedachte dat we als overheid altijd beter weten dan de burger, of gaan we de burger vrijheid geven? Als je dat zo stelt, dan wil ik graag uitnodigen om 2 maart VVD te stemmen, want wij zijn de partij namelijk zeggen dat we een kleinere overheid willen, waarin dus niet alles door de overheid bepaald wordt. En dat is al jaren een streven van de VVD, omdat we gewoon vinden dat je niet alles voor een burger vanuit de overheid hoeft te regelen. En inderdaad, als u zegt ook van, ja, met bouwen en dat soort dingen, dat je aan allerlei eisen moet voldoen. We hebben juist bij ons in de provincie en zeker in de gemeente Almere diverse projecten op woningbouwgebied waarbij mensen gewoon zelf hun eigen huizen kunnen ontwikkelen zonder dat daar projectontwikkelaars en dat soort partijen tussenkomen die dat uiteindelijk allemaal bepalen en ja, zeg maar op een wat massalere niveau bouwen. En dat werkt gewoon zijn vrucht af. En dat is zelfs bij ons door de PvdA-wethouder wordt dat gewoon ja, omarmd.
En ja, ik zou graag toch mensen een keer willen uitnodigen om daar een keer goed naar te laten kijken. Want het is wel een streven wat in Nederland eigenlijk verder ook zou uitgebouwd moeten worden. Niet alleen bij ons in de gemeente Almere en in de provincie, maar eigenlijk gewoon in elke gemeente en provincie. Zodat je gewoon ook wat meer individueel invloed hebt op hetgeen wat je wil hebben. En niet alleen maar moet... Maar je moet er wel bij zeggen, de particulier opdrachtgeverschap, Ja. dat het eigenlijk komt uit de koker van de VVD, komt uit de koker van de PvdA. Want die hebben in de Tweede Kamer zich daar sterk voor gemaakt. Nou, dan moet u mij toch uitleggen hoe het dan zo is dat het dan in een gemeente als Almere dan wel lukt en in de rest van Nederland niet. Zou de PvdA toch wel overal best wel goed Ja, maar vertegenwoordigd het komt in ieder geval in uit hun koker. Nee, Maar ik ga over naar de ChristenUnie. Nee, ik vind altijd, mensen willen altijd alles naar zich toe krijgen. Ik heb nooit maar, gezegd dat het een VVD nee, maar was. je PvdA heeft het omarmd. Dus, Nee, maar ja. de wethouder. Ja, de wethouder van de PvdA heeft het omarmd. Kijk, wat hij daar zegt, dat klopt inderdaad. Er is nu allerlei experimenten bezig om voor particuliere opdrachtgeverschap, dat mensen inderdaad wat meer huizen mogen bouwen, et cetera. Wat ik heb ook aangegeven is van, als we kijken bijvoorbeeld naar het hele gedoe met die blauwe stad, hè? Dat is een of ander project. Dat op een gegeven moment zegt, ja, we hebben hier wat kavels en dan moeten jullie maar gaan bouwen. Dat was eigenlijk een van de ideeën om zelf te bouwen. Nou, dat is gewoon een flop geworden. Want inderdaad wat u zegt, het is wel heel makkelijk dat een projectontwikkelaar zegt, ik ga dit doen en dan mogen mensen inschrijven. Dan als je het omdraait en zegt, oké, je mag een kavel kopen en je gaat maar zelf kijken op welke manier je en welke huis je neerzet. Maar ruimtelijke ordening gaat natuurlijk verder dan alleen maar huizen. Het gaat bijvoorbeeld ook over de bedrijventerreinen, gaat ook over recreatie. Gaat over veel meer dan dat alleen. Kijk, wat je nu ziet is van provincies, die hebben wel een bepaalde rol. En op dit moment hebben wij in ieder geval ook een voorstander van dat de provincie ook meer regie gaat hebben over het een en ander. Om te kijken van hoe kan je die dingen beter met elkaar combineren. Hoe kan je inderdaad ervoor zorg dragen dat er inderdaad recreatie blijft, dat er inderdaad schone lucht blijft, natuur blijft, et cetera. Maar aan de andere kant vind ik ook dat burgers daar toch wel een bepaalde stem in hebben. Kijk, als we praten over ruimtelijke ordening, praten wij bijvoorbeeld ook over windmolens. Sommige mensen vinden dat mooi, maar anderen willen dat gewoon niet in een landschap zien. Nou, op het moment dat bijvoorbeeld de Urkers op Urk, dat ze zeggen van we willen die dingen niet meer hebben, wat wordt er dan besloten op een gegeven moment? Wel of niet windmolens. Dus het is wel iets waarvan ik zeg van, je moet het inderdaad, daar ben ik wel met je eens, je moet inderdaad niet allemaal van bovenop willen regelen. Maar aan de andere kant zeg ik ook van onderop mogen we best wel de burgers hierin kennen. Maar de wind. Ik ga gewoon voor de stelling uit. God, ik wil een mooi huis hebben met een mooie omgeving. Maar ja, dat huisje moet elektriciteit hebben, dat huisje moet afvoer hebben, dat moet leidingen hebben, enzovoort, enzovoort. Maar dat wordt allemaal bij ruimtelijke ordening. En nou, ik zie al die inwoners zijn eigen netten gaan aanleggen. Dus het moet wel in gezamenlijke overleg gaan. Ja, Er moet een zekere regeling van zijn. particulier opdrachtgeverschap. Vrijheid, dat gaat niet. Waarin duidelijk wordt gezegd van dit zijn de eisen en hier kunt u dan binnen deze eisen kunt u gaan bouwen. Die voorzieningen, die leidingen die zijn er al voor aangelegd. En dat zeg ik, dan moet u even bij ons in de gemeente komen kijken, dan kunt u zien hoe dat eraan toe gaat. Mensen zijn daar ook gewoon echt content mee, die zijn er ook echt helemaal mee bezig om hun eigen manier van leven te kunnen in kleden. Ik hoor een vraag. U wilt het vragen? Ja, ik wil even wat vragen. Mijn naam is Hulp de Koeiman. Ik wil een vraag stellen aan de VVD. Alex de Graaf, de Graaf. Ik heb u horen zeggen, met name het milieu, dat er op Curaçao nog vuil wordt gegooid op straat. Dat is... Ik heb gezegd dat is mijn beeld van 4 jaar geleden. Oké, uw beeld van 4 jaar geleden. Ik wil u aandacht vragen natuurlijk voor wat u daarnet zei, dat er vuil op straat wordt gegooid. Dat is uw beeld van 4 jaar geleden. Er is nou sprake van vervuiling van het milieu op de Antillen. Er is een afvalmeer op Curaçao die nog moet gesaneerd worden. De grondvervuiling
moet nog in orde worden gemaakt. Kan ik vanuit gaan dat u als VVD zich sterk maakt voor de afvalmeren, voor de route die uit de Isla NV naar buiten komt en ontzettend veel mensen van Vichy en hoe noem je, Marchena helemaal met astma en dergelijke ziekten leven. Wat gaat de VVD daar doen? Nou, het probleem is, de VVD kan er deels natuurlijk weinig aan doen. Men kan natuurlijk wel invloed gaan uitoefenen, maar het land Curaçao heeft natuurlijk zijn eigen regering met daar ook een stukje eigen verantwoordelijkheid in. En we kunnen daar natuurlijk wel in bemoedigen en natuurlijk bepaalde normen die hier in Europa gelden proberen in ieder geval ook aan te bieden om dat daar ook in te voeren. Maar ja, dat is natuurlijk ook aan het land zelf om bepaalde dingen zelf in te gaan kleuren. Dus als VVD zijn, dan kan ik daar niet echt direct een duidelijke stelling in gaan nemen van daar kunnen wij ook ons gaan inzetten. We kunnen wel in ieder geval kijken wat de mogelijkheden zijn om daar de kennis van te bieden om te zeggen van goed, dat kan misschien beter op een andere manier ingekleed worden. Er zijn milieunormen, Europese milieunormen, die helemaal verouderd is op de Antillen. Dus ik ga ervan uit dat ook, ik heb begrepen ook van mevrouw Martijn, dat u ook helemaal tegen bent de stelling nummer 1. En de aandacht eigenlijk is voor het milieu op Curaçao. Dat vind ik een issue. We zijn nu met provinciale statenverkiezingen, het gaat om de inrichting van Nederland. Daar ben ik helemaal met u eens, maar de stelling wat u ook al heeft aangegeven is vrijheid en blijheid. Met betrekking tot blijheid moet ik u zeggen dat ik teleurgesteld ben de manier hoe zaken lopen op de Antillen. Ik geef aan dat er is een regering op de Antillen. Daar ben ik blij mee dat er ja, dat weet ik. Er is een regering op de Antillen. Er is een overheid op de Antillen. U geeft aan dat. Beste meneer, op het ogenblik dat wij van hieruit, laten we zeggen, gaan zeggen we kunnen ze hoogstens adviseren. Hoogstens zeggen, kijk, de beste wat je zo kan doen, maar zij zijn verantwoordelijk voor het beleid van hun land. Ik zeg expres hun land. Want op het moment dat je daar gaat bemoeien en je gaat proberen dwingend voor te schrijven, ze para. Dat krijg je dan als antwoord. Nou, dus je moet proberen medewerking te zoeken. Daar ben ik helemaal niet met u eens. Ik heb gevraagd naar aandacht voor het milieuprobleem op Curaçao. Het gaat nou om de inrichting van Nederland. Ja, mag ik deze daar op antwoorden? Het is namelijk zo dat in het kader van de sociaal-economische initiatieven, dat zijn afspraken die Nederland heeft gemaakt met de eilanden in het kader van de stadskundige hervormingen, zijn er ook afspraken gemaakt met betrekking tot de Shell en de CO2-uitstoot. Ja? Dus op dit moment hebben wij als Tweede Kamer, ik vind het wel jammer dat dit hier naar voren wordt gebracht, want het heeft niets te maken met Provinciale Staten. Dus ik ga je beantwoorden vanuit de Tweede Kamer. Ja? Vanuit de regering zijn er afspraken gemaakt in het kader van de SEI, of Sociaal-Economische Initiatieven, met onder andere Curaçao. Recent hebben wij een brief ontvangen van minister-president Schotten. En die heeft aangegeven waar ze allemaal nu mee bezig zijn. En dat het zelfs zo is dat ze nu inderdaad die milieunormen halen. Dus in die zin moeten wij ook zeggen dat ze op Curaçao echt hun best doen om te kijken op welke manier kunnen ze ervoor zorg dragen dat ze tegemoet komen aan die milieunormen binnen het Koninkrijk in ieder geval. Het zijn interne aangelegenheden. Dus de regering van Curaçao staat er heel erg voor open om daarin tegemoet te komen. Daarnaast hebben we nog een ander probleem, want u noemde het afvalmeer. Nou, afvalmeer is toen daar ontstaan door de Shell. Precies. Binnen de Tweede Kamer hebben wij op een gegeven moment een motie aangenomen waarbij we zeggen dat Nederland moet de Curaçaose regering, als ze erom vragen, ondersteunen om te gaan kijken of we alsnog Shell verantwoordelijk kunnen gaan stellen voor de afvalmeer.
hetzelfde van de Roebouw. Dus wat zij zeggen is hetzelfde. Wat zegt u? Wat zij zeggen is hetzelfde die hebben van Aruba. Maar in Friesland hebben we die afvallen hergebruikt. Kan worden gebruikt door de Oranje en niet verbrand worden. Wordt niet verbrand. Dat is wat er in Friesland gebeurt. Ja. Nou, achter nog één persoon over deze stelling en dan gaan we de jou vast. Nou, ik kom niet van de eilanden, maar mijn verleden ligt dus in Suriname, maar die hebben hetzelfde probleem. Maar als je in Nederland dus het ergens niet mee eens bent, dan kun je dus met een buurtje, dan kun je dus op een raadsvergadering in gaan spreken. Dus als iemand ergens het niet mee eens is in een buurt of zo, maak even een plan, dien een brief in en vraag aan de griffier of je mag inspreken. Dus u heeft het advies aan de burgers om na het stemmen actief te blijven. Ja. Kan het ook provinciaal? Wat zeg je? Gaat het ook provinciaal? Kan het ook provinciaal? Kan je ook provinciaal inspreken? Kan je ook provinciaal inspreken? Ja, je mag zelf, dat moet je opgeven. Alleen we doen wel even kijk, provinciaal kun je natuurlijk op het gebied van het provinciebeleid kun je natuurlijk, je kan natuurlijk op gemeentelijk beleid niet bij de provincie aankloppen, want dan sturen ze je toch terug naar de gemeente. Nou ja, op het gemeentebeleid, wij wonen dan in Wolvengaan, maar als wij het ergens niet mee eens zijn, dan kun je je als burger organiseren met anderen. Dan schrijf je een brief naar de gemeenteraad, dan vraag je inspraak op de raadsvergadering. En dan krijg je 5 minuten inspraak. Nee, maar ik wil aangeven, onderwerpen dat wel gericht zijn op provinciaal bestuur. Het kan natuurlijk niet zo zijn dat is veel moeilijker, want dan moet je naar het provinciehuis schrijven. En of ze er dan mee akkoord gaan, ja, dat weet ik niet. Maar als de politiek weer benaderen, als de politiek weer benaderen, alle politiek, moet je gewoon een brief schrijven of een vraag voor een afspraak. Dat kunt bij ons komen of wat dan ook, wat je moet hebben. En de vraag is, maakt niet uit of het nog gemeentelijk niveau is of provinciaal. Provinciaal. Oké. Ik vind provinciaal moet ook openlijk worden voor het publiek, voor de mensen. Ik vind dat het open moet worden, is het ook zo? Dan moeten ze wel bij de provincie-staten provincie doen. Ik denk dat er wel af en toe een beetje onduidelijkheid is voor de burger wat de provincie eigenlijk ook doet en waar zij dan eigenlijk ook verantwoordelijk voor zijn. En dat is denk ik ook een beetje het vervelende in het verhaal, dat je op een gegeven moment natuurlijk wel moet weten van waar je bij welke overheidslaag of bij welke laag je moet gaan aankloppen voor een bepaalde onderwerp. Je kan natuurlijk niet bij de Tweede Kamer komen op het moment dat je lantaarnpaal in de wijk niet goed functioneert, of wat ik noem maar even een heel gechargeerd voorbeeld. Dan ga je bij de Tweede Kamer niet voor aankloppen, dan kom je weer bij de gemeente terecht. Dus je moet wel goed beseffen van waar je bij welke laag terecht moet komen om iets aan te geven waar je op dat moment bijvoorbeeld niet mee eens bent of wat dan ook. Maar ik vind dat alle provincies of landelijk of wat dan ook, moeten openlijk voor de mensen zijn. Ja. Dames en heren, jullie zijn bezig die kandidaten te leren kennen, meneer Rasmijn. Ze zijn bezig om te leren kennen. Ik wil even doorgaan naar die volgende stelling. U mag een korte samenvatting geven. Ja. Want de meneer had een vraag gesteld en het komt heel kort neer. De eilanden hebben hun eigen verantwoordelijkheid. Maar wanneer ze hulp nodig hebben en wij kunnen die hulp, kunnen we die geven, dan moeten we dat doen. Dat is onze verantwoordelijkheid. Ja. Meer kan ik niet aan toevoegen. Nou, ik zei al, jullie leren ze een beetje kennen, de kandidaten. Weet je dan op wie je gaat stemmen? Ja? Afhankelijk van waar je vandaan komt. Oké. De maximumtermijn voor abortus moet verkort worden naar 24 weken. Ja, wie wil er iets over zeggen? Het is nu 24 weken, hè? Hebben we het fout gedaan? 22, hè? Wat was daar precies? Nou, medici hebben nu een soort gentleman agreement met elkaar afgesloten dat ze inderdaad uitgaan van 22 weken. Maar de ChristenUnie die is sowieso tegen abortus.
We vinden wel dat er bijvoorbeeld, je moet kijken van, op dit moment gaat abortusgrens en behandelgrens, die lopen gewoon in elkaar over. En wat we zeggen van, eigenlijk zou je dat uit elkaar moeten halen. Als we kijken naar bijvoorbeeld naar de 20 weken echo, dat is alle vrouwen die zwanger zijn met 20 weken moeten ze een echo gaan doen. Of mogen ze een echo gaan doen, wordt het aangeboden. En die echo is eigenlijk meer bedoeld om te kijken, preventief, maar ook om te kijken van, voor de zorg voor het ongeboren kind. En wat je nu ziet gebeuren, dat de 20 weken echo eigenlijk gebruikt wordt om wel of niet tot abortus over te gaan. En zo is het nooit bedoeld. Dus wij willen die dingen gewoon uit elkaar trekken. Kijk, ongewenst zwangerschap, daar staat abortus tegenover. En wat wij op dit moment willen als ChristenUnie, wij willen naar de 18 weken. Waarom? Omdat onderzoek heeft uitgewezen dat het kind levensvatbaar is. Als een kind met 20 weken nu wordt geboren, kunnen ze dat kind nog redden. Kan dat kind inderdaad op een gegeven moment zich verder ontwikkelen. Ik ben eens een keer in het ziekenhuis een Antilliaanse dame tegengekomen. En die Antilliaanse dame die heeft een kind gekregen van 23 weken. Het kind was zo klein. En het kind is opgegroeid, heeft heel lang gelegen in een couveuse. Maar het is gewoon een heel gezond kind geworden. Dus ChristenUnie staat voor de bescherming van het ongeboren kind. Op het moment dat we gaan zeggen van ja, oké, de wet is er al door, dus die wet is er, proberen we nu alles te doen en om ervoor zorg te dragen dat het aantal abortussen gewoon omlaag gaat. Dus in die zin zeggen wij van, moet je eens luisteren, als abortusgrens verbonden is met behandelgrens, dan mag dat wat ons betreft ook naar 18, maar zijn op dit moment op basis van allerlei wetenschappelijke en de technologie, etc., is gewoon mogelijk om kinderen gewoon, die nog levensvatbaar zijn, om ze gewoon te behandelen. En vaak hoor je ook als je mensen spreekt over 24 weken, zegt ze ja, maar dan is toch al een kind. En op het moment dat je gaat kijken hoe op dit moment, ja, embryo's van 23 weken, hoe die geaborteerd worden, dat is gewoon een beentje afdraaien van de baby en laat het kind gewoon doodbloeden en dan trekken we eruit. Nou, wij zijn daar gewoon tegen. Wij zijn veel meer een voorstander van preventie. Preventie, het kan niet zo zijn, zeker in de Antilliaanse gemeenschap lijkt, dat het aantal abortussen in verhouding met de andere groepen gewoon heel erg hoog liggen. Dus veel meer preventie. Ook gaan kijken van waarom mensen aborteren. Vaak heeft dat niet te maken met dat kind ongewenst is, maar veel meer met omstandigheden. Dan ga je gaan kijken op welke manier kan je inzoomen op die omstandigheden en dat dan bijvoorbeeld gaan aanpakken. Dus wij zijn veel meer voor preventie en nazorg. Maar ik heb één vraag voor, hoe zit die preventie dan? Condoom gebruiken, bijvoorbeeld. Of een pil gebruiken. Nou ja, goed, nee, maar, of spiraal. Als ChristenUnie, ik wilde hem even expliciet horen, want u zegt als ChristenUnie natuurlijk van goed, ik ben voor preventie, maar we kennen een aantal geloofsstromingen binnen het christendom die absoluut tegen het gebruik van condooms zijn. En dan denk ik, hoe is dat in hemelsnaam verenigbaar dat er dan wordt gezegd preventie, terwijl de bepaalde geloofovertuigingen zeggen van absoluut niet. Nou, ik weet dat de paus daar tegen is, bijvoorbeeld. Nou, dat is toch een van de grotere christelijke stromingen, ook op de Antillen, waarvan ik zeg van goed, als dat dan vanuit die instantie op die manier naar buiten wordt gebracht, dan is het heel moeilijk om dat bij de burger dan uiteindelijk toch weer terecht te krijgen. Kijk, er zijn twee dingen. Hè? Je hebt het over politiek. Ik praat nu vanuit de christelijk-sociale politiek. En u confronteert me met een geloofsvraag. Ja? Kijk, geloofsvraag is heel anders dan de christelijk-sociale politiek. De christelijk-sociale politiek die zegt heel duidelijk, sowieso willen wij gewoon dat er preventie is. Sowieso willen wij ook dat kindertjes in gezinnen worden geboren. Want daar is ook allerlei onderzoek naar, dat het helemaal niet gezond is dat een kind alleen maar opgroeit met één moeder en de vader bijvoorbeeld niet kent, etc. Dus we zijn veel meer van, oké, als je toch seks wil hebben, dan moet je ervoor zorg dragen dat je niet ongewenst zwanger wordt. En daarnaast op het moment dat je ongewenst zwanger wordt, gaan we kijken hoe kunnen wij je daarin ondersteunen om het kind toch gezond ter wereld te brengen. Wat heb je daarvoor nodig?
Dat heeft er ook toe geleid dat wij bijvoorbeeld ontzettend veel geld hebben gegeven aan de Vereniging van de Bescherming van het Ongeboren Kind. We hebben ook dat er veel meer geld gaat naar de Viumhuizen. Dat zijn gewoon inloophuizen voor tienermoeders. Nou, ik vraag het even over de gezondheid van de kinderen, van de kind die geboren is, of ongezond, gehandicapt en zo. Ik vind het zielig dat het kind toch op de wereld blijft. Want als klein zijn kan je direct zien dat hij gehandicapt of... want ik vind het veel pijn voor een kind die gaat lijden. Ik snap niet zo goed wat u bedoelt. Ik snap wel wat u bedoelt. Ja? Wat bedoel je? Kijk, bij die 20 weken echo, hè? Op het moment dat je gaat zien, kan je bijvoorbeeld kijken en zien dat een kind met een syndroom van Down, dus Mongooltjes hoe we dat noemen in de volksmond, of een kind met een open ruggetje of zo geboren kan worden. Op dat moment worden ouders natuurlijk geconfronteerd met een vraag. De vraag is van wat betekent dat als een kind geboren wordt, wat betekent dat voor de zorg, wat betekent dat? Wat meneer Kampenveen bedoelt is van, moet je daar op dat moment dan ervoor kiezen om een kind toch geboren te laten worden? Dat is natuurlijk een keuze van de ouders op dat moment als het kind wel of niet geboren wordt. De enige uitzondering wat de ChristenUnie maakt is, wij zijn tegen abortus, maar er zijn op een gegeven moment momenten dat het leven van de moeder gevaar loopt. In dat soort momenten zeggen wij, dan is de keuze aan de ouders om te kijken wat ze daarin beslissen. Maar ik vind op het moment dat je gaat zeggen van die 20 weken echo gaan we gewoon alleen maar gebruiken om gezonde kindertjes geboren te worden, dan zeg ik, dan begeef je je op een glijdende schaal en dan vraag ik me af van wanneer houdt het op. Want dat zal dan op een gegeven moment ook gebeuren, want zover zijn we ook al, dat we ook van tevoren in een vrij vroeg stadium kunnen we al weten van wat wordt het geslacht, etc. Dus dan vraag ik me af, we gaan dan op een glijdende schaal en wanneer houdt het op? En er zijn zoveel kindertjes, kijk vanuit het werk wat ik nu doe, heb ik te maken met mensen met een beperking. Nou, dat zijn hele lieve mensen. En weet je, op het moment dat ze geconfronteerd worden met die vraag, zeggen ze, had ik dus het recht niet meer om geboren te worden. Oké. Het is een hele moeilijke materie. Het hangt af van de ontwikkelingen van, laten we zeggen, de medische techniek. Het hangt af van de cultuur. Het hangt af dus van de manier van leven. 15 jaar geleden, wanneer je ongewenst een kind kreeg, dan probeer je dat zo hard mogelijk te verbergen, ook hier in Nederland. Maar de ontwikkeling gaat steeds verder. Die 24 weken die toen werd aangenomen, die was gebaseerd op de levensverwachting van toen. Maar intussen gaat de techniek vooruit. De levensverwachting, zoals mevrouw Teko vertelde, 23 weken, 20 weken, kan nog. Het is een hele moeilijke punt om te beslissen van wanneer je dat wel laat leven of niet laat leven. Wanneer is het een mens, wanneer het geen mens is, nog, laten we zeggen, in ontwikkeling is. Daarom is het heel belangrijk om aan de preventie daarvan heel wat te doen. Ook, laten we zeggen, als iemand zonder na te denken vergeet de voorboedsmiddelen te gebruiken, dan kan hij alsnog naar de dokter gaan in een zo vroeg mogelijke stadium dat het nog niet ontwikkeld is. Maar ik heb ooit gekeken naar een televisieprogramma een aantal jaren geleden, waarin dus baby's, dat noem ik dat, van 28, 30 weken in Japan werden geaborteerd. Dat waren mensjes. En dat zeg ik, ja, dat is ook het anders uiterste. Dat moet je ook niet doen. Je mag, dan kom ik eigenlijk op het gebied van godsdienst, hè? Je mag niet aan de kinderen komen. Wie aan zijn kinderen komt, die vernietigt zichzelf. En als je kijkt in de geschiedenis, historisch, als je kijkt naar Carthago, Carthago is verwoest op het moment dat de mensen hun kinderen gingen opofferen. De Incas, de Azteken werden verwoest op het moment dat ze kinderoffers gingen brengen. Natuur pakt zichzelf hoor. Meneer, is dit ook uw En ik heb het niet over geloof. Is het uw stand?